Radio 509. Bruce Springsteen op Radio 509 en Born in the USA. Het is zaterdagmiddag, Radio 509. Ferry Molenaar hier, goedemiddag. Ik ben op zoek geweest naar mijn allereerste single. Of het eerste album. In elk geval het eerste compact discje dat ik echt bewust kocht. Dus dat je in de winkel staat en niet denkt, die koop ik omdat iedereen hem gekocht heeft. Maar die koop ik omdat ik het echt leuk vind. Het was voor mij een heel schokkende ervaring. En wat het is, hoor je naar Alanis Morissette. Radio 509. Rory Block op Radio 509. Ik had het er net al even over. Je eerste muziekkeuze. Ik ben er van de week mee bezig geweest. Want ik wou daar namelijk echt super graag een artikel over schrijven op mijn weblog. De eerste echte bewuste muziekkeuze die je maakt. Even een paar dingen met je doornemen. Het eerste singeltje dat ik echt bewust kocht. De Kast. En Woorden zonder woorden. Het wordt nog veel erger. Want het eerste album dat ik bewust kocht. Ik schaam me hier zelfs een beetje voor. Is Paul de Leeuw. Met het album Lief. Wat ik verder heb gevonden, dat lees je op mijn blog ferrymolenaar.nl. Eén ander dingetje dat ik met je wil delen. Het eerste mp3-bestand dat ik ooit had, was deze. Van Birgit, I Know. Het ging op 3,5 inch disketten. Het kostte me ruim een uur om te downloaden. En dit is het mp3-bestand dat ik exact 15 jaar geleden heb gedownload. De titel die komt van een Mexicaanse schilder. Frida Kahlo, zo heet ze. Ze ging echt door een waanzinnig diep dal. Toen ze daar weer een beetje uit begon te klimmen, maakte ze echt een enorme schildering op haar huis met de tekst Viva la Vida. Leven het leven. En Chris Martin was daar zo van onder de indruk dat hij zijn liedje daarnaar vernoemd heeft. Jordan Coldplay op Radio 509 met Ferry Molenaar. Een hele goede middag. Zometeen hoor je muziek van onder meer Ellie Goulding. En Roger Daltrey komt eraan, net als de Fine Young Cannibals. Eerst een YouTube-kanaal. Dat kwam ik van de week namelijk tegen. Een filmpje van een blinde Amerikaan die uitlegt hoe hij zijn hol afveegt naar het doen van een grote boodschap. Zelf zeg ik altijd van, joh, als je aan mij vraagt, weet je wanneer dat schoon is. Hoe controleer je dat zelf? Hij heeft daar echt een waanzinnig vet antwoord op. Linkje naar hem, hij heet Tommy Edison XP. Moet je maar even opzoeken, is echt waanzinnig leuk om naar te kijken. Radio 509. Roger Daltrey op Radio 509, Walking in My Sleep. Ja, ik ben sinds kort bezig gitaarlessen te volgen. En eerlijk is eerlijk, ik vind zelf dat het best wel goed gaat. Ik zat gisteren op mijn kamertje, zat ik een beetje te oefenen. En toen dacht ik ga eens kijken of jij kan raden welk liedje ik aan het spelen ben. Dus ik heb een stukje opgenomen op mijn eigen slaapkamertje. Wil ik je zo meteen even laten horen, mag jij raden welk liedje het is. En dan ga ik hem uiteraard ook voor je draaien. Radio 509 is dit op je zaterdagmiddag met nu Alicia Keys. Flash in the Pan op Radio 509, Media Man hoorde je. Ik zat gisteren op mijn kamertje, zat ik te oefenen op de gitaar. Ben ik nog niet zo heel lang mee bezig, jaartje of twee nu ook, tijd niks meer mee gedaan. Dus ik ben een beetje onzeker over mijn spel, of dat wel goed klinkt. En ik ben benieuwd, ik heb een stukje opgenomen, of jij weet welk liedje dit is. Weet jij welk liedje dit is? Zometeen hoor je het antwoord en ga ik het liedje ook gewoon helemaal voor je draaien. Beautiful. Lana Del Rey op Radio 509. Young and Beautiful. Ik zat gisteren op mijn slaapkamertje, zat ik gitaar te spelen. Ik was aan het oefenen. Toen speelde ik een liedje en ik vraag me af of jij dat herkent. Als je Avicii riep, dan had je het voor 50% goed. Want het is niet Avicii, maar wel de plaat waarvan het van gemaakt is. Allo Black en Wake Me Up. Als ik het zo hoor, lijkt het best wel een beetje eigenlijk. Is dat egoïstisch? Dit speelde ik gisteren in elk geval op mijn slaapkamer op mijn gitaar. Allo Black, Wake Me Up hoor je nu op Radio 509.
Feeling my way through. 10cc op Radio 509 en You've Got a Cold, de zender waar we echt heel veel met muziek bezig zijn. Zo, ik gisteren ook. Ik ben heel druk bezig geweest met het uitzoeken van oude dozen op zoek naar de eerste cd of het eerste album dat ik ooit gekocht heb en vooral welke ik bewust gekocht heb. Kan je vertellen dat het een shock was? Wat ik vond, hoor je zo meteen naar Mother & Sons. Dit is I Will Wait op 509. Levi Silvani op Radio 509. Mente, ik krijg een beetje zomers gevoel bij deze man. Kan ik wel kloppen, want toen hij dat liedje schreef, had hij waarschijnlijk hetzelfde uitzicht als wat ik nu voor me zie. Wit strand, palmboom en een blauwe zee. Lekker hoor. Zaterdagmiddag op Radio 509. En ik heb even een vraag aan je. Ik weet niet of je hem al hebt. De Radio 509 app. Als je hem nog niet hebt, download hem even. Hij is gratis voor zowel iOS als voor Android. Je kan niet alleen gratis mee luisteren of dingen terug mee luisteren, maar je kan ook even een berichtje sturen. Dat vind ik veel leuker. Desnoods een gesproken berichtje zelf. Dat is allemaal mogelijk. Dus de Radio 509 app gratis te downloaden in iOS en de Google Play Store. Ik wil je, blijf bij me, hou van me en ga nooit meer weg. De Kroners op Radio 509. Ik hoef het niet meer onder stoelen of tafel te steken. Ik hou van Nederlandstalige muziek. Ik heb er in elk geval een zwak voor. Alleen, ik heb aan dit liedje wel echt een trauma. Ik heb het een keer gehoord in een zwembad, terwijl een groep senioren aan aquadancing deed. En dan die tekst, hè. Ik wil je, enzovoort. Ga maar door. In een bijna leeg zwembad, mij in het bubbelbad met een vriend en dan die dames daar. Nee, dankjewel. Het is Radio 509 op de zaterdagmiddag. Met nu fijne muziek van John Travolta, Olivia Newton-John. You're the one that I want. Hot Chocolate op Radio 509 and You Sexy Thing. Ja, er zijn artiesten die zich schamen voor hun eigen werk. Het is wel een dingetje als je zelfs moet vluchten voor de pers omdat de kritiek gewoon te groot is. Om wie het gaat en welk liedje hoor je naar Wendy en Lisa. Radio 509. Slave to Love. Brian Ferry op Radio 509. En daarvoor hoorde je dat lekkere liedje. La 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 love for you. Het liedje is van Sammy. En dit is wel een verhaal hoor. Hij heeft spijt. Al heel erg lang. Hij heeft zelfs publiekelijk zijn excuses gemaakt. Voor dit ene liedje. In de VS ging het maar liefst 3 miljoen keer over de toonbank. En in zijn thuisland, Engeland, nog eens 1 miljoen keer. Dan heb ik de rest van de wereld nog niet eens meegerekend. Het werd zo ontzettend vaak gedraaid dat mensen het zat begonnen te worden. Hem zat werden. Het werd gebruikt in damesreclames. Hij kreeg onterecht het stempel gevoelig persoon. Terwijl hij later tegen Hello Magazine zei dat het tegendeel waar was. Dat hij zichzelf nauwelijks serieus kan nemen. En tegen fans zegt hij, die kritiek op hem hebben, zegt hij: had je nou echt 10 jaar nodig om daarachter te komen? Het gaat om dit liedje. Hij heeft hier publiekelijk zijn excuses voor aangemaakt. Het is triest. Ik heb het over James Blunt en het liedje You're Beautiful. Hoor je nu bij Radio 509. My life is brilliant. Radio.